Goedemorgen allemaal. Welkom bij deze masterclass van mijzelf, Hans Klotter, Waterschap Rivierenland. En Freddy Schutte zit hier van de Drentse Overijssel Delta. We zitten samen lid van de werkgroep en wij willen jullie wat vertellen over, onze producten. Maar ik wil even beginnen. We hebben zelf voorgesteld wie jullie hier zijn. En dat wil ik eigenlijk net zo doen als onze voorzitter. Ik wil eerst vragen wie van de waterschap is en inspecteur. geen inspecteur. Waterschap, geen inspecteur. Is al wat meer. Wie is er van Rijkswaterstaat? Dat zijn er al wat minder weer. Ingenieursbureau? Nee. En iets anders, kennisinstituut of wat dan ook? Nou, we hebben er wel weer wat meer. Nou, in ieder geval welkom. Nou, even kort iets over het project zelf. In eerste instantie zijn we zelf begonnen met het project. Hè. We hadden een behoefte, omdat we allemaal aan dijkbewaking doen, maar we het allemaal net iets anders deden. Dus we hadden eens gekeken, wat kunnen we het niet op dezelfde manier doen? Dat was eigenlijk de aanleiding voor dit project. Inmiddels zitten er 7 verschillende waterschappen bij ons in de projectgroep en Defensie is aangesloten. We zijn nog op zoek naar iemand van Rijkswaterstaat om deel te nemen van binnen het project, maar dat mag niet vlotten. Ja, het doel is duidelijk, hè. We willen gewoon aantoonbaar bekwaam zijn en goede producten hebben waarmee we dat kunnen aantonen. Dus goede opleidingen en andere producten zoals ons handboek bijvoorbeeld. Nou ja, gefinancierd worden door de STOMA. Kennis is ook ingebracht door met name voor de validatie van onze formulieren. Een van de producten is door de FUGO gedaan. Deltaris heeft ook aan de voorkant meegewerkt. En voor de certificering en ook voor de opleiding. Die is gemaakt door de Stichting Wateropleiding. Even kort onze projectleden. Er zitten een aantal hier in de zaal. Ik zal niet vragen wie is wie. Welkom. Maar je ziet de 7 verschillende waterschappen hier staan. Nou, wat zijn de resultaten? Wat willen we nu eigenlijk gaan opleveren? Nou, in eerste instantie, we moeten onze naamgeving. Iedereen heeft bijvoorbeeld voor een dijkwacht, wij noemen ze dijkwacht. Iemand anders noemt ze patrouilleloper, anders noemt ze dijkloper. Hebben we verschillende namen voor. Nou, binnen het project kiezen we dus voor eenzelfde naamgeving. Ik wil niet zeggen dat alle waterschappen die naam moeten overnemen. Maar binnen het project moeten we 1 taal spreken. We moeten ook standaardiseren. Bijvoorbeeld het formulier, registratie, wat registreer ik en hoe registreer ik zaken. Dat kan bijvoorbeeld met het formulier. Verder rest, als we rollen hebben beschreven bijvoorbeeld, dan hangen we competenties aan. Iemand die buiten in het veld staat heeft een iets andere competentie dan iemand die moet waarnemen bijvoorbeeld. Nou, als we dat allemaal weten, kunnen we voor alle verschillende rollen opleidingen gaan maken. Die zijn inmiddels allemaal klaar. Daar hebben we lesmateriaal voor op de website staan. Al onze materiaal zit in de wiki noodmaatregelen. We zijn nog bezig om te kijken van hoe kunnen we de mensen toetsen. We hebben het idee om in ieder geval een senior dijkwacht een formeel examen te laten afleggen. En hem ook formeel bekwaam te laten zijn. Dus ook gedurende de periode dat hij een certificaat heeft. Ook continu door middel van trainingen, oefeningen. Het aantoonbaar houden van de kennis. Ons idee is ook om mensen binnen waterschappen op te leiden voor een rol als trainer, dus voor opleidingen te geven, dat niet elke keer een ander bureau ingevlogen hoeft te worden om bij waterschappen trainingen te geven. Nou, we moeten natuurlijk allemaal communiceren over onze producten, dat is duidelijk. En tenslotte, het belangrijkste, we hebben het nu allemaal gemaakt, maar het moet ook geborgd worden. En de borging is nu een iets waar we nu heel hard aan gaan werken om te zorgen dat de producten die we maken ook in de toekomst op een hoge kwaliteit blijven. En dat door oefeningen en geven van instructies, oefeningen, opleidingen, moet dat weer terugkomen bij onze club. En wij kunnen weer op basis daarvan de opleidingen aanpassen. Heel kort even het proces. Nou ja, bij alle waterschappen hebben we in ieder geval dat dit boven ze zou bij iedereen hetzelfde moeten zijn. We beginnen met waarnemen. Een waarneming wordt gediagnosticeerd, gepognotiseerd en uiteindelijk moeten wij een noodmaatregel nemen
in de vorm van een reparatie. Hier hebben we allemaal verschillende rollen erbij staan. En nogmaals, iedereen mag daar een eigen rol inkleden. We hebben bijvoorbeeld, als je bij ons kijkt, hebben we een combinatie bijvoorbeeld van deze met deze. Dat is bij ons een wachtcommandant. En nou ja, iedereen is daar gewoon vrij in. Maar wat we wel hebben, is voor al deze rollen hebben wij een opleiding voor. Nou, voor de rest hebben we een aantal producten die we gaan opleveren. Dus registratieformulieren bijvoorbeeld, schalenscores en eventuele opleidingsplannen. Overigens is ook het voorstel om bijvoorbeeld deze mensen ook deze kleur hesjes te laten aangeven, zodat het ook bij alle waterschappen een beetje uniform is. Nou, even kort het verschil tussen een reguliere inspectie en een hoogwaterinspectie. Nou, ik zeg altijd maar, de snelheid van het waarnemen naar het uitvoeren van de noodmaatregel moet binnen 5-6 uur gebeuren. Terwijl bij een reguliere inspectie we daar weken, maanden voor hebben. Ik denk dat dat wel de belangrijkste, grootste verschil is. Nou, voor de rest zien we bijvoorbeeld voor de situatie bij Rivierenland, inspectielengte, de frequentie van inspecteren ligt natuurlijk 2 tot 3 keer per dag. En voor de reguliere is dat wat meer. Stressfactor, vergeet dat niet. Als hoogwater, het water staat hoog tegen de dijk aan, is het toch een iets ander beeld dan wanneer het rustig langs kabbelt. Nou ja, organisatievorm is anders. Het risico ligt natuurlijk veel hoger tijdens een dijkbewaking. En met name noodmaatregelen en schadebeelden. De belangrijkste verschillen staan hier wel benoemd. Nou, kort even de cyclus. Uitvoeren, waarnemen, diagnose, prognose. Nou, er staan allemaal de verschillende termen erbij. En wij gaan dat hier verder in de masterclass op in. Hoe wij dat doen volgens ons proces. Dus ik begin bij onze dijkwacht. Ja. Freddy. Mag jij die hebben? Dank je. Mag ik die? Ja, ja. Als dijkwachter heb je natuurlijk een jas aan. Want je moet natuurlijk herkenbaar zijn als je op die dijk loopt. Dat mag duidelijk zijn. Voordat we de volgende sheet laten zien, een vraag. We gaan nu naar waarnemen toe. Want dat doet een dijkwachter, een patrouilleloper op die dijk. Hoe zou je dat in onderdelen kunnen verdelen? Wat is het beeld bij patrouilleloper? Wat doe je dan? Wie kan er iets over, durft er iets over te zeggen? Kijken naar schade. Ja. Heb je een idee van, nou, ik loop rond en hoe stel je daarvoor als je rondloopt? Dus eerst zien. En dan? Dan rapporteren. Kijk, ja. Zien en rapporteren. Nou, we hebben het in. Dankjewel trouwens. We hebben het in 4 onderdelen verdeeld. Dat is eerst het zien, dan het herkennen, het melden en registreren. Die laatste twee die verschillen soms per waterschap, die worden omgedraaid. Maar het begint bij het zien. En het zien van bij waarnemen is door die waterkering systematisch af te speuren. Dat is van belang. En met name dat systematisch. Op een goede manier dat hele vlak wat waterkering is, speuren naar waarnemingen. Vervolgens het herkennen. Dus wat je ziet, moet je kunnen herkennen als patrouilleloper, als dijkwachter. Dus je moet, wanneer je bijvoorbeeld een zandvoerende wel vindt, moet je hem wel herkennen als zandvoerende wel. En dat lijkt soms zo makkelijk, maar we hebben onlangs een oefening gehad bij Deiningen Doorbraak, waarbij wij dijkwachters, we hadden dus incidenten zandvoerende wellen nagebouwd, en bleek dat de mensen er gewoon langs heen liepen. Dus je moet wel weten waar je op letten moet. En dan vervolgens verzamelen, bij ons is het altijd zo, eerst de feiten verzamelen en dan te melden. Want wij melden nog naar de dijkpost toe, met behulp van een portofoon. En het gebeurt nog wel eens dat de eerste melding wordt gemaakt en dat men dan op dat moment gaat nadenken, oh ja, maar wat moet ik gaan melden? En uiteindelijk moet het geregistreerd worden, want het gaat verder in het proces. Even weer terug, waarnemen is een onderdeel, daarna gaat het naar diagnose, prognose en eventueel uitvoeren van een noodmaatregel. Maar het moet wel overgebracht worden, dus vandaar het registreren. Goed, we gaan een voorbeeld doen en daar heb ik jullie hulp bij nodig. We gaan een voorbeeld doen van een casus. We hebben hier een mooie hoogwatersituatie. En die hoogwatersituatie, even naar jullie toe. We hebben al te maken met een langdurige hoogwaterperiode van nu al 2 weken.
De waterstand, even niet de maat, maar 1 meter onder de kruin. En de verwachting is dat deze waterstand de komende 4 dagen nog zal aanhouden. Waarna langzaam, en met even de nadruk op langzaam, de daling wordt ingezet. De waterkeringen zijn inmiddels sterk verzadigd. Achter de waterkering staan de watergangen vol met water. En op grote stukken maaiveld staat het water ook als gevolg van kwel. Dat is de situatie. Vervolgens hebben wij bij de dijkpatrouille om 8 uur vanochtend heeft de patrouille de volgende waarneming gemeld. Ter plaatse van hectometrering 53-8.3 is de binnenberm nat en drassig. Het taluut, dat zweet sterk, dus de binnentaluut. Het water waardoor de bekleding, kleibekleding, heen komt, stroomt over het taluut en de binnenberm naar de watergang. En die staat er vol. Dit over een lengte van ongeveer 50 meter. In de langsrichting van de waterkering. Lijkt dat wat? Wat zouden we doen in dit geval, als we deze melding binnenkrijgen? Dus niet deze, maar wat ik net beschreef. Wat zou je doen? Ja, precies. Monitoren. Hè? Is er iets ernstigs aan de hand? Nee. Als je weet dat aan de hand is. Ja, daar gaan we nu naartoe. Ja, heel mooi. Ja. Maar goed, het is nu 11 uur en ik kreeg net een melding binnen van de dijkpatrouille, van de volgende patrouille. En die geeft het volgende door. We hebben een binnentaluut. Hebben over een lengte van ongeveer 35 meter is die afgeschoven. Oei. En op de binneninsteek, op de kruin, is een val van het maaiveld te zien van ongeveer 70 centimeter. De dijksloot, ter plaatse van de afschuiving, laat geen versmalling zien. Dat weer niet. In de teen is de grasmaat over een lengte van ongeveer 40 meter over de grasmaat, is de grasmaat over elkaar heen geschoven. En het water, dat stroomt met kleine stroompjes over het maaiveld en de onderberm naar de dijksloot. Worden we hier een beetje onrustig van? Ja. Ja, hè? Ja. Ja, precies. Dus ja, dan moeten we wat aan gaan doen, denk ik, of niet? Ja. Nou, goed. Even een volgende. Nou hebben we een mooi formulier met de werkgroep ook ontwikkeld om... Want even terug naar het plaatje. We willen namelijk systematisch speuren, maar we willen ook systematisch feiten vastleggen en feiten verzamelen. Nou, dat kan niet anders dan dat je daar vanaf het begin dat je dat systematisch doet. Dus, vervorming. Laten we met elkaar eens even de gegevens die ik net opgenoemd heb, eens even langslopen. Het vindt plaats op het binnentaluut. Nou, dat kruisje hebben we wel gezet. Maar even een de lengte van de vervorming. Wat hadden we genoemd? Meer dan 20, hè? Die, ja. Klopt. De breedte van de vervorming? Ja. Dus dat is behoorlijk. Wat voor soort vervorming betreft het? Een verzakking, hè? Ja. En wat is de hoogteniveau verschil tussen de elementen? Meer dan 16, hè? Nou, top. Hartstikke goed. Dus op die manier hebben we heel systematisch hebben we dit geregistreerd. Dan komen nog wat aanvullende vragen. Welke richting heeft de vervorming? Ja, de vervorming is afgeschoven naar boven, naar beneden, links, rechts. Beide eigenlijk, denk ik, een beetje. Hè? Ja. Is die sloot ook smaller geworden? Dat is een belangrijk. Nee. Overigens, kennen jullie dat fenomeen? Als die sloot aan de binnenkant dicht gedrukt wordt. Dan zie je dus dat die sloot in één keer helemaal dicht drukt. En dan weet je dat het op een groter gedeelte is. Dat ook de benedenberm aan het verschuiven is. Het wordt het taluut aan de achterkant hobbelig? Ja? Zijn de scheuren aanwezig? Volgens mij ook.
Zakt u in de grond weg wanneer u rond het gebied van de binnenteen loopt? Ja. Nou, ja. Daar hadden wij trouwens... nee, veel. Ja. Nou, wat is onze indruk? Is dit nu een ernstig of een minder ernstig incident? Waarnemen. Ja. Ja, zeer ernstig, hè? Ja, ja, hij staat er al. Helemaal goed. Nou, hebben wij op deze manier de feiten verzameld? Ja. Waarom kun je op dat profiel niet door middel van het kruisje aangeven de locatie waar het wat aan de hand is? Ja, hier zo. Ja, dat zou nog kunnen, ja. Ja. Als het een analoge versie is. Dit kun je ook verwerken naar een digitale versie. Ja. Foto's toevoegen, dat doen jullie bewust niet? Ik denk dat ja, sommige waterschappen doen het wel. Ik denk dat het heel veelzeggend is. Want die 70 centimeter, die vang je niet. Nee. Alleen meer dan 16. Maar ja. 70 is wel serieus meer ja, dan 16. Klopt. Ja, klopt. Ja, ja. Meter. Ja. Op een volgende ploeg, ja, ik weet niet of je een shift werkt, maar dan meer dan 20, oké, dan serieus, dan staat hij op de kaart, maar om te kijken of hij nog over een groter breedte gaat schuren. Ja. Kan ook het opmerkingenveld worden bijgevoegd. Oh. Ja. Ja, want dit formulier gaat naar de prognose toe. Misschien wel even op ingaan. Ik zeg ook altijd tegen mijn dijkwachters, die vraag krijg ik altijd. Kunnen wij foto's meesturen? Overigens, met digitale applicatie is het zo, je bent afhankelijk vaak van het internet. En het internet is van niemand. En het eerste wat plat gaat bij een calamiteit, crisis, is het internet. Dus je zult altijd een plan B moeten hebben om de feiten te verzamelen. Goed, zullen we dit gaan registreren en melden en dan doorzetten naar prognose, naar de volgende groep? Ja. Hans? Aan jou. Dijkpost. Nou, dankjewel. Ja, normaal gebeurt er, wat er achter de schermen gebeurt, is dat die vragen, die antwoorden op de vragen in dit formulier worden vertaald naar punten. En we krijgen een bepaalde puntenscore, die vaak overeenkomt met de ernst van wat de waarnemer heeft aangegeven. We hebben digitaal kunnen het inderdaad ook inwinnen. We hebben tegenwoordig een app waarin deze formulieren zijn verwerkt, waarin je gewoon hoeft aan te vinken. Deze gegevens moet aan te vinken. Je doet er twee foto's bij. Een overzichtsfoto en een detailfoto. En je stuurt het. Zolang internet werkt en we hebben backup, kunnen we alleen de vragen doorgeven via portofoon. Dus dat is even. Maar dan komt het bij de dijkpost. Wij moeten dan beginnen natuurlijk met een diagnose te stellen. Van, is die schade dan zo erg? Of, en zo ja, welke maatregelen moeten we dan gaan nemen? Nou, foto's helpen daarin. Maar ook bijvoorbeeld die punten scoren. Want het kan zo zijn dat een hoofddijpost 3, 4 meldingen tegelijk binnenkrijgt. Wij hebben 11 patrouilles buiten lopen. Nou, dan kunnen 3, 4 patrouilles kunnen tegelijk iets melden. Maar als ze punten scoren, zegt iets over de ernst. En ook voor een hoofddijpost is dat een handig gereedschap om de eerste en de ergste schadebeeld als eerste op te gaan pakken. Nou goed, wat moeten we allemaal doen om uiteindelijk te komen tot een noodmaatregel? Dus wat is ons doel daarvoor? Nou, we kijken natuurlijk eerst eens, wat kunnen we hiermee te maken hebben? Nou, jullie de vraag van wat voor faalmechanismen? Denken jullie dat hier aan de hand is? Meer een aantal faalmechanismes? C? Maar ook? G? Jij denkt piping? Allemaal van zee. Hoezo denk je dat? Nou ja, als je ziet die kwel enzovoort, dat zal niet die kwel ding, maar dat heb je daar. Je ziet uit het plaatje zie je een hele hoop kwel aan de binnenkant. Dus je weet niet helemaal zeker of daar geen zandmeevoerende wellen zitten. Het is niet een melding, hè, voor de duidelijkheid. Nee, nee, dus we hebben. Nee, maar goed, er is geen zand geconstateerd. Dan zie je op een gegeven moment, als de zand uitkomt, zie je wel aan de oppervlakte van het water dat er wat lokaal water uit de grond komt. En zand mee komt. Wacht even. Nee, de eerste foto zagen we heel veel kwelwater achter het gebied.
Wat Peter denkt is dat dat ook veroorzaakt kan zijn mogelijk door piping, waardoor die verzakking in plaats van... Nee? Zo ben je dacht nog niet. Oké. Ik denk zeker een afscheid. Ja. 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 Nou, dat denk ik als dijkpost ook. Dus, Goed, wat moeten we doen bij dit faalmechanisme? Is dat iemand bekend? Wat zou jullie maatregel zijn? Berm aanleggen, hoor ik. Verstevigen. Verstevigen. Berm aanleggen. Zijn er nog andere maatregelen denkbaar? Wegafsluiting. Goeie. Even curatie van de binnenpolder. Jij gaat gelijk even proberen. Nee, goed, maar die beslissing ligt niet bij de dijkpost. Dat is niet wat wij als dijkpost kunnen beslissen. Wij moeten de dijk veilig houden. Dat is onze taak. Ja. Oké, okay. Wij denken inderdaad het faalmechanisme instabiliteit binnen te lieten. Dan, ik laat even zien in een filmpje hoe dat in zijn werk gaat. In het wasprofiel. Ja. Moet het wasprofiel kijken natuurlijk. Ja. Nou, je ziet het, meestal zien we het eerst scheuren in de dijk ontstaan. In het asfalt in dit geval, ja. En dan uiteindelijk zakte als met de mootgrond, traditioneel met een rond glijcirkel. Ja, hier wel, ja. Ja. Ja, maar dat is inderdaad, want je hebt natuurlijk ook microstabiliteit, dat je door verwekingen een afschuiven kan krijgen. Daarom ook de vraag, zakt u in de grond weg? Dat was in dit geval niet het geval. Dus vandaar is het geen micro, maar waarschijnlijk macro-instabiliteit. En dat gaat via de rondse glijcirkel. Nou, dit is het principe. De oorzaak is in ons geval natuurlijk een hoge waterstand. We zagen al geen verkeer meer op de dijk, dus waarschijnlijk op een fiets erna. Maar ja, die geeft geen belasting. Dat was onze dijkwacht misschien, die even over de dijk fietste. Nou, de achterland gaat opdrijven en de dijk gaat onderuit. Ja. Hans? Ja? Jij geeft aan dat het nou macro en niet micro is. Ja? Maar je verhaal begon dat er een flinke verweking had plaatsgevonden. En de verballing van de sloot. Ja. En de lokale afschuiving van het luut. Waarom staat het micro? Wij denken dan omdat je niet wegzakt in de grond. Dus geen drijfstandachtige situatie krijgt, dat het daardoor een grond dat dus nog voldoende sterkte heeft, dat het dan macro is. Want micro verliest de grond ook zijn sterkte. Ja. Dan zak je dus ook weg in de ondergrond. Dat is eigenlijk het idee waarom wij denken dat het macro is. Okay. Nou, we weten ongeveer al de diagnose wat we willen gaan doen als maatregel, een steunberm aanleggen. Nou, we gaan dan verder kijken van, is dat mogelijk? Hè? Dus bij het aanleggen van een noodmaatregel kijk je natuurlijk naar omgevingsfactoren. Kom ik wel bij die locatie? Kan ik mijn materieel daar krijgen? Staan er geen bomen of andere dingen in de weg? En vervolgens gaan we de maatregel verder maken en we kijken naar de consequenties van de maatregel. Nou, wat voor omgevingsfactoren? Nou, we weten dat de waterstanden gelijk blijven, dus er verandert niks aan de belasting. Natuurlijk ook de weersomstandigheden zijn natuurlijk van belang. Misschien bij deze maatregel minder, maar bijvoorbeeld als je doek gaat uitrollen, dan is natuurlijk wel een wind heel erg van belang. Dat bij bepaalde windkrachten natuurlijk geen doek uitgerold kan worden. Wat we ook kunnen kijken in ons beheerregister of er geen speciale constructies of wat dan ook in die dijk zitten. Hoe is die dijk opgebouwd? Een belangrijke vraag. Nou, verkeer hadden we gehad. Bebouwing kan in de weg staan. Zijn er misschien wel gevallen dat we bebouwing moeten afbreken om een maatregel te nemen? Dat is natuurlijk meest helemaal minder leuk voor de bewoner. En allerlei andere objecten kunnen in de weg staan. Nou, wij hebben gezegd, als we een berm gaan aanleggen, dan gaan we natuurlijk kijken, met name op onze dijkpost, wat zijn de kosten van zo'n maatregel? Zijn er grote juridische consequenties aan deze maatregel? Want op dat moment moeten we dat ook op gaan schalen naar onze dijkgraaf. Want bijvoorbeeld als ik praat over het afbreken van een woning, is niet iets wat een hoofddijkpost zomaar dat besluit mag nemen. Dat kan niet. Dat hoort niet bij hem, dat hoort bij een dijkgraaf terecht. Dus op de dijkpost kijken ze gewoon naar deze consequenties. En als iets wat ze niet mogen, dan moeten ze het op gaan schalen. Nou, we kijken naar welke gronden moeten we gebruiken. Als dit makkelijk bereikbaar is, dan kunnen we misschien vanaf de dijk. Maar in dit geval kon het niet. Dus we moeten vanaf het achterland naar het probleem toe. Dus dan ga je gronden van derden gebruiken. De maatschappelijke gevolgen kijken we natuurlijk. Je had het al over evacuatie. Nou, dat is een gevolg. Maar dan besluit je niet op de dijkpost, maar dat komt in de veiligheidsregio terecht. Nou,
Ik kan voorstellen dat dit probleem wat we hier schetsen vrij gevoelig is voor het bestuur. Hier willen ze wel op de hoogte worden gebracht. Dat is natuurlijk een behoorlijk groot probleem. En we kijken natuurlijk ook van als we de maatregel uit gaan voeren, hebben we voldoende personeel om het uit te kunnen voeren? Of moeten we niet een lokale aannemer inschakelen? Dat is ook een van de dingen die we al in de voorkant hebben gedaan. Inderdaad. Ja. Nou, als we dit allemaal gedaan hebben en het besluit is genomen, dan kunnen we inderdaad gaan aanleggen. En dan ga ik dus ook dimensionering hebben we al gedaan inderdaad. Dat was me iets voor. Nou, dit is dan ook de opdracht aan de uitvoering. Ik promoveer jou nu tot hoofduitvoering. Ja, en, bedankt. Naast alleen een berm aanleggen, moeten we ook het restprofiel natuurlijk beschermen. Dan is natuurlijk een stukje dijk achtergebleven en dat kan natuurlijk verweken. En dat is maar een heel klein, smal kruintje misschien. Dat moet ook beschermd worden. Er zijn eigenlijk twee maatregelen die we nu gaan nemen. Naast verkeersafsluiting, wat we al hadden gedaan. Restprofiel beschermen en een steunberm aanleggen met die afmetingen. Dus, hoofduitvoering. Het woord is aan u. Ja. Ja? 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 Ja, we hebben er nog et cetera's bij staan, maar je hebt helemaal gelijk. Communicatie is natuurlijk een belangrijk onderdeel. Praat me er altijd weer uit. Je hebt helemaal gelijk, communicatie is natuurlijk heel belangrijk. Zeker als je het huis zou moeten afbreken, is het natuurlijk wel fijn dat je die mensen even aanzegt. Ja. Nee, maar zo zijn er wel meer factoren die wij niet helemaal benoemen. Maar dit ging over een noodmaatregel. Ja. Maar dan kan je al die dingen niet doen. Sorry? Dan moet je een noodmaatregel nemen, die moet je gelijk dezelfde dag doen. Ja. Ja. Ja, ik zeg al, wij hebben als eis dat we binnen 6 uur van melding tot noodmaatregel komen. Ik denk dat dat ook de kracht is van een crisisorganisatie om op die momenten ook de juiste beslissingen te nemen. Want je moet op dat moment handelen. Maar ik hou hem even vast. Even terug op die communicatie, is inderdaad een hele goeie. Mijn eigen dijkwachters, die bericht ik daar nu ook over. Onlangs hebben wij een hoogwaterperiode in januari gehad. Bij ons crisiscentrum zijn op dat moment 2 à 3 mensen dagelijks bezig op dat moment met sociale media. En ik kan me voorstellen dat Hans en ik zelf ook, daar willen we ons eigenlijk helemaal niet mee bezighouden. Op het moment dat je moet handelen. Maar het is wel iets waar je rekening mee moet houden. Een vraag? Absoluut waar. Ja. Ja, even een kleine vraag. Want je meldt dat deze maatregelen, die worden volgens deze methodiek eigenlijk via de dijkposten aangestuurd. Dat verschilt per waterschap. Bij Rivierenland gebeurt het wel op die manier. Bij WDO Delta gebeurt het vanuit het centrale crisiscentrum. Nou, deze maatregel wordt bij ons waarschijnlijk ook binnen het actieteam behandeld. Bij ons worden de kleine maatregelen wat kleiner. Maar bijvoorbeeld het opkiezen van de wel wordt binnen de dijkpost afgehandeld. Even een vraag in relatie met de tijd die je hebt om nog om maatregelen te treffen. Hè? Als die dijk zo is afgeschoven, als je 5 uur tijd nodig hebt om die maatregelen te treffen, dat kan wel eigenlijk te lang zijn. Ja. Als het restprofiel erg klein is, zou je sneller moeten handelen. Ja, de beschikbare tijd is ook een van de dingen waar naar gekeken moet worden. En dan zou ik, want dit soort scenario's kan je van tevoren helemaal uitwerken. Dat je dus gewoon al ook naar boven toe in de organisatie afstemt als dit soort dingen plaatsvinden, dat je sneller zou kunnen handelen. Ja, nou, dat zal dan ook een goede opmerking. Ja, dankjewel. Ja, voor een aantal zaken heeft hij helemaal gelijk. Ik denk dat inderdaad dat je een stuk voorbereiding vooraf in de koude situatie zou je dat al kunnen doen. Op het moment dat je in de warme situatie terechtkomt, dat je dan ook al een draaiboek hebt liggen voor bepaalde vuilmechanismen of schades, dat je die heel adequaat op kunt treden. Absoluut. Maar niet alles, want het is een groot gebied en waterschappen hebben, sommige waterschappen hebben heel veel waterkeringen. Maar goed, aan mij de edele taak om samen met jullie dit uit te gaan voeren. Dat is nogal wat. Om te beginnen, hoe zouden wij dit aanvliegen? Dan moet je niet zeggen uitbesteden. Maar hoe zouden we beginnen ermee? Wat is voor eerst nodig? Ik ben een vlak aan. Wacht even. Ja, doe maar. We hebben voor dit soort
aannemers. Ja. Zodat we die binnen een paar uur op de locatie kunnen hebben. Dus op die manier bieden wij het aan. Oké, maar even zo specifiek. Je legt dan de opdracht, leg je weer aannemer bij neer en die moet het dan maar oplossen? Nee, wij sturen zelf wel aan wat we willen hebben. Natuurlijk. En hoe begint die aansturing bij jullie? Die geef ik direct opdracht. De aannemer die krijgt van mij direct opdracht om steun bij hem aan te leggen. Precies. Maar er zijn een aantal vragen, daar wil ik eigenlijk naartoe. Voordat je daarmee aan de gang gaat, dat je jezelf een aantal vragen voordat je dit kunt gaan doen, het aanleggen, moet je een aantal vragen gesteld hebben. Ten eerste. Trouwens, is die vraag, voordat ik verder ga, is die vraag, daar staat nog een vraag, dat Lee heeft even. Ja, dat is meer een reactie op wat die zei, dat ik zou ook in eerste instantie eerst de steun aanleggen, dan de zandzakken, maar dat vond ik ook een aantal dingen bekijken. Ja, dus met andere woorden, de werkvolgorde maken is in ieder geval van belang, dat je daar over nadenkt. Ja. Maar er zijn een aantal voorwaarden waar je eerst even over na moet denken. Ik ga er even vanuit. Hans, hier ga je niet mee belasten, ga ik vanuit. Dat hadden we al gedaan, hè? Ja, dus dat is klaar. Dat is klaar. Ja, het scheelt van mijn alleen hoofd. Alleen fietsen mag erop bedenken. Het scheelt van mijn hoofd. Maar goed, wat van belang is in dit geval, zijn bijvoorbeeld verwachte waterstanden. Gaat het water dan stijgen? Of blijft hij gelijk of gaat hij zakken? Dat zijn zaken waar je rekening mee houdt. Huidige verwachte en verwachte weersomstandigheden. Ik kan me voorstellen, Hans noemde het al even, op het moment dat je een dijkdoek moet gaan leggen en het windkracht 7 of windkracht 8, dan moet je toch wel anders handelen dan wanneer het wind stil is. Dat is wel van belang. Krijg ik heel veel neerslag. Dat. Nou, die bekleding en speciale constructies. In de hoop, we hebben vanochtend gehoord bij die dijkafgraving, dat er 8 verschillende fases waren waarin die dijk was opgebouwd. Nou, zo kom je bij waterkeringen soms heel onverwachte zaken tegen, waarvan je denkt van dat ze er niet zitten, dan zitten ze er in één keer wel, waar je rekening mee moet houden. Maar het is wel fijn dat je in je registratie bij je waterkeringen, vaak zit die kennis ook bij dijkbeheerders, dat ze weten hoe die waterkering eruit ziet. En die informatie moet ook inderdaad bij het uitvoerend orgaan komen. In dit geval ook bij die aannemer die jij opdracht geeft om daar die noodmaatregel te treffen, dat ze die informatie wel hebben. Uiteraard verkeer. In dit geval ligt er ook een kan een belemmering zijn, het moet eraf. Bebouwing, bomen, etc. Laat er één ding vooral niet vergeten, en dat is de aanrijroute van de maatregelen. Ik ben hier zo blij mee, hè? Ik ben hier zo blij mee. Goed, waterstand, heel duidelijk. Wat is de stijging? Nou, ik had aangegeven dat hij nog 4 dagen zo blijft, maar hier gaat hij nog een eentje de lucht in. Oh, dat was voor jou. Dus de aanlopen. Dit is een belangrijke. Beschikbare tijd. Ja, het is al genoemd, hè? Ja? Ja, een zorg die ik nog een beetje heb, is dat ik vaak wel zie dat vaak erin wordt, er is een probleem, nou, er zijn wel noodmaatregelen voor beschikbaar. En dat we dan een beetje stoppen met nadenken, omdat er dan erg anders in het gebied alweer een calamiteit is waar we heen moeten gaan. Op welke manier ga je eigenlijk zo om met een stukje monitoring van of een maatregel effectief is? En start je wel met nadenken voor een eventuele andere maatregel, mocht er niet met zijn effect hebben? Dat heeft allemaal te maken met tijd. Kun je het cirkeltje van dijkbewaking, wat Hans in het begin even liet zien, die cirkel, kun je voor dus waarnemen, diagnose, prognose, uitvoeren, noodmaatregel. Op het moment dat een noodmaatregel uitgevoerd is, komt hij weer terug bij de waarneming. En op die manier blijf je het volgen. En is het weer een onderdeel van het hele proces, het dijkbewakingsproces. Op die manier borg je het. Het zou alleen kunnen zijn dat je zegt van, nou, het is zo specifiek. Wij zetten heel veel vrijwilligers in. Dat het zo specifiek is dat je zegt van, nou, daar zetten we een dijkbeheerder op. Doe je ook aan het scenario denken? Als in van, stel dit werkt niet, dan gaan we al aan de voorkant op. Dat lijkt me wel, maar dat gebeurt bij diagnose prognose. Ja, er zit in de prognose, ja. Er wordt ook de verschillende alternatieven afgewogen. Ja. Maar wij gaan dit, nu gaan we, als we eenmaal in uitvoering is dat allemaal gepasseerd. Dat komt hier. Beschikbare tijd.
Ik hoop ook altijd dat dat vanuit het bij diagnose prognose ook meegegeven wordt. Want dit staat natuurlijk in samenhang, en dat plaatje komt straks, met capaciteit. Op het moment dat ik een stuk bekramming moet leggen en ik heb 4 mensen ter beschikking en ik vind er 4, 5, dan weet ik dat ik dat niet ga redden in een hele korte tijd. Dus ik moet het wel met elkaar afstemmen. Ja, weersomstandigheden is behoorlijk van belang. Als ik een boel wind heb of niet. Regen, neerslag. Bereik, dat is jammer. Wat? Ik mis het plaatje van... Nee, dit is grappig. Ja, toch wel. Gelukkig. Ik denk wel daar is hij. Nou, in dit geval hebben we een casus genomen waarbij je dus de bereikbaarheid... Hier ligt wel een weg, maar die is afgesloten. En hoe zou ik daar nu de bereikbaarheid gaan realiseren? Een zandbaan hoor ik hier vanaf de achterkant. Dus kijken of je vanaf hier daar naartoe kunt komen. Dat vraagt nogal natuurlijk in je voorbereiding ook, hè? En het is mooi als dat in de diagnose, prognose ook al meegenomen wordt. En dat die informatie meegegeven wordt van dat betekent. Want uiteindelijk is dat nogal bepalend voor je beschikbare tijd. Dus dat je daarover nadenkt. Nou, dan komen we even bij, op het moment dat je plannen hebt, en je weet precies hoe je een steunberg aan moet leggen. Geen punt. Maar we hebben, tenminste bij ons niet, we hebben niet voor elk stukje dijk een plan liggen van hoe de bereikbaarheid van de waterkering is. Zou heel mooi zijn, maar het is er niet. Maar je moet er wel rekening mee houden. Dus daar moet je over nadenken. En in de tijd voor. Nou, uiteindelijk ook natuurlijk de beschikbare capaciteit. Wij werken nog met regio-medewerkers. Maar op het moment dat de ernst van de situatie te groot wordt, dan zullen wij ook aannemers in moeten schakelen. Ben ik wel even benieuwd, zo'n heel andere orde. Wie gaan er dan mee met die aannemer bij jullie? Wij zijn met 2 mensen die belast zijn met het beheer en onderhoud van de waterkering. En een van die 2 gaat dan mee. Een van die 2 gaat mee. Ja. Over hoeveel kilometer waterkering praat ik bij jullie? Hoeveel? 100. Ja. En als je 24 uur in dienst in touw bent, dan hoe gaat die dan oplossen? Als er eentje al in bed ligt en je hebt, het is het tweede probleem wat op de dag speelt. Zeg u? Ja, dit is geen verhoor hoor. Nee. Het is even om aan te geven van operationele buitendiensten, wanneer meer maatregelen getroffen moeten worden, dan betekent voor je continuïteit dat je over het na moet denken van hoe ga je dat doen. Heb je ons, daarnaast is dat meestal een projectleider van project en advies, dus dat is ook mannen die gaan vaak de aannemers. Worden jullie ook speciaal opgeleid bij jullie daarvoor? Of ga je vanuit dat er voldoende vakkennis aanwezig is? Maar ja, hebben jullie voldoende vakkennis voor dit soort dingen ook? Ja. Natuurlijk ook wel. Nee, maar het is wel goed dat je er van tevoren over nadenkt, inderdaad. Dat is eigenlijk het verhaal. Ja. Zoals bij jou, je weet misschien dat je in problemen kan komen. Nou, je kan aan de voorkant dat al gaan tackelen door gewoon wat meer mensen op te leiden. Dat je 4 mensen hebt. Een voorbeeld wat wij doen op dit moment binnen de organisatie is onze regio-medewerkers. Het kan zijn dat dan kom je met het capaciteitstekort. Maar die krijgen bij ons ook opleiding om instructief leiding te geven. Dus op het moment dat zijn gewoon mannen die op de trekker zitten of het kraan, krijgen elk jaar een opleiding, instructief leiding geven van op het moment dat je op pad moet met een aannemer en een aantal mensen, hoe ga je dan die noodmaatregel uitvoeren en hoe houd je het toezicht? Dat ze ook toegerust zijn. Ja, nog één dingetje. Jons, zijn de dijkinspectieteams doen met eigen mensen, waarvan dus een buitendienstmedewerker, een trekkerchauffeur of in die richting en iemand van het kantoor. Ze hebben hun eigen dijkvak, dus dan hou je op een gegeven moment, als dat druk wordt, gaan die buitendienstmedewerkers, die zullen waarschijnlijk wel van alles moeten doen, maar die man van kantoor, laat ik maar even zo zeggen, die weet zijn gebied, die weet ook wanneer er wat verandert. Dus dan hou je op zo'n manier nog een beetje de borging van dezelfde ogen op dezelfde plek. Maar je hebt in ieder geval wel over nagedacht. Dat is de essentie, denk ik. Ja, wel een vraag als alles voorbij is. Hoe zit de nazorg in elkaar? Je leidt schade. Ja, maar wij hebben in de opleiding zit een aanvalsplan en het laatste punt is, op het moment dat ze beginnen, is dat ze alles fotografisch vastleggen. Dus de beginsituatie moet inderdaad vastgelegd worden voor de schaalafwikkeling. Nou, veiligheid, wel te verstaan, dat mensen goed toegerust zijn en ook het werk uit kunnen voeren.
Ja, ik denk daarmee, op het moment dat we een plan van aanpak, een aanvalsplan klaar hebben gemaakt, is er volgens een structuur, een deel is ingevuld door diagnose, prognose. Type noodmaatregel wat getroffen moeten worden, de bereikbaarheid, de gemeente bijvoorbeeld inlichten, dat soort zaken wordt al van tevoren al ingevuld. En maar het werkelijke uitvoeren is ook een uitvoerend dienst, zoals een regio bij ons, dan wel een aannemer, dat die van tevoren eerst even een aantal zaken goed naloopt en organiseert voordat hij op pad gaat. Ja, en dan de aannemer belt en dat de aannemer in één keer komt met alle spullen die je ook nodig hebt voor het nemen van die noodmaatregel. Als je kijkt naar veiligheid, als je verkeersmaatregelen genomen moet worden, zodat de aannemer ook gelijk de borden meeneemt. Wat zal hier gebeuren? Dat je een waardekering hebt waarbij die macro-instabiliteit heeft plaatsgevonden. En dat een aannemer komt van, nou, ik rijd er gewoon met de kraan, dit is ons kraan, over de dijk er gewoon naartoe. Dat zal me niet verbazen. Oké. Ja, maar steun, kijk, wij geven aannemers ook trainingen, maar dat is meer een leggen van zandzak of andere steunbeheermaatregelen. Nee, maar ook waar ja. De opleiding die wij dan hebben is inderdaad dat dit soort aspecten allemaal over wordt nagedacht. Er wordt een aanvalsplan gemaakt, een checklistje wordt gemaakt. En mensen moeten gewoon even, op het moment dat ze daar bij de locatie staan, even over alle aspecten nadenken. Even kijken, hoeveel materiaal heb ik nodig, wat voor verkeersmaatregelen heb ik nodig, et cetera. Je geeft er ook de aanrijroute mee. Ja. Kijk, in dit geval gaan wij in dit geval wachten totdat ze op de dijkpost een diagnose prognose hebben gesteld. Of gaan we al aan de gang in het veld? Bijvoorbeeld een platenbaan aanleggen. Hier nog een vraag. Ja, misschien in detail, maar ik mis hier een zwemvest bij je. Ja. Oh, ja, heel goed, dankjewel. Valbescherming zit er ook niet bij, want je werkt misschien op een buitenlied. Ja, wij vinden het heel goed. Ja, ik vind het goed. Nee, maar dat soort dingen, daar denk je wel, je denkt er al over na. Dat is, ja. Hans, ja? We gaan hem uitvoeren. Prima, ja. Zijn er vanuit het water in januari, afgelopen januari, nog bepaalde lessen of zo die jullie nog verwerken op zo'n inspectieformulier? Of je zegt, nou, dat stond het niet op. Nee. Nee, we hebben geen. Wel in de werkinstructie hebben we iets gevonden waar we de werkinstructie op moeten aanpassen. Maar in de formulier hebben we nog niets gevonden vanuit januari waar we dingen op moeten aanpassen. Dus, een opmerking van mijn kant. Je verleidt me toe om nu te zeggen: ik ben heel trots als coördinator van die vrijwilligers bij ons. Van die hebben langs de vecht gelopen. En die hebben daar een voerende wellen en een waterblaar gevonden. Die waren zo serieus en zelfs zandvoerende wel op plaatsen die onze waardekeringbeheerders op een gegeven moment achter het oor krabben, dat daar een zandvoerende wel hadden ze nooit verwacht dat die daar zou zitten. Dus met betrekking tot vanochtend het verhaal over cultuur, je veiligheid kun je naar boven brengen als die cultuur goed is, nou, dan staat hier een trots man. Mooi. Ja, we gaan even toe naar onze samenvatting van ons verhaal. We hebben getracht om hier een proces even in het kort neer te zetten. Van eigenlijk vanaf de waarneming tot aan het nemen van noodmaatregelen. Nogmaals, het moet soms een heel korte tijd. De dijk moet natuurlijk de dijk verdedigen. Dus we hebben niet veel tijd. Nogmaals, dat was ook het grootste verschil met de reguliere inspecties. Dat je meer tijd hebt. Ja, gestructureerd inwinnen van informatie geeft natuurlijk een goed handvat, een goed instrument om inderdaad snel een goede diagnose te stellen. En de feiten die er zijn op een eenduidige manier bij de dijkpost of een andere diagnose, prognose persoon te krijgen. Ook de diagnose prognose hebben we hier niet echt, zijn we niet heel diep nog op ingegaan, maar dat gaat ook voor ons een bepaalde structuur. Maar die structuur kan je ook met z'n allen gewoon helderder krijgen. Hè? Dat is ook het doel van onze opleidingen en producten. Is dat we, als we ze met z'n allen gaan gebruiken, we ook de input van heel het land weer terugkrijgen. En op basis van die input en ervaring van mensen, dat is volgens mij ook wat Menno vanochtend zei. Van juist die ervaring uit de experts trekken om de producten gewoon weer te verbeteren. Met name die borging, dat is veel belangrijker dan al die producten maken. En wat jij net zei, als er iets komt vanuit het veld voor een formulier aan te passen, nou, dan moeten we voor volgend jaar het formulier aanpassen. Omdat die informatie nodig is. Nou, ik zei al, we hebben de werkinstructies, wij hebben er wel opgekist in januari. We hebben iets te snel gedaan, want we hebben op het zand gelegd, wat uit die wel kwam. Maar wat bleek nu, ging het water onder die kist door. Ja, bij een oefening bedenk je zoiets niet. Maar het echt zie je dat.
Dus wat moet je als eerste doen? Is eerst een beetje de zand weghalen en vervolgens de kist op het gras leggen. Nou ja, dat zijn wel lessons die je vanuit de praktijksituatie krijgt. Maar het toont alleen maar aan dat de cirkel gewoon rond kan zijn door te oefenen. En dan maar de noodmaatregelen. We hebben veel noodmaatregelen. Kunnen we een werkinstructie van maken? Voor Steunberg wordt dat wat lastiger. Maar voor bijvoorbeeld voor het opkisten of stabiliseren van zandmeevoer de wellen. Bij Rivierenland nummer 1 in faalmechanismen. Daar hebben we alle redelijke werkinstructie voor. Maar voor elke werkinstructie geldt altijd wel dat je een aanvalsplan moet maken. Dat is weer kenmerkend aan een noodmaatregel. Ik kan maar even vragen van de formele kant. Hè? Dat je, wie geeft nou het groene licht hè, om de maatregel uit te voeren? Dus, ja, daar heb ik in het begin proberen te vertellen. Afhankelijk van de kosten, juridische consequenties, maatschappelijke consequenties, bestuurlijke consequenties. Leggen we het hoger in de organisatie. Als we bijvoorbeeld een wel moeten opkisten, met weinig consequenties, dan is het bij het waterschap Rivierenland zo dat de hoofd Dijpels daar een besluit over neemt. Praten we hier over deze steunberm? Nou, daar zit het dan snel, denk ik, bij de, of bij de directeur, het operationele team, of bij het, misschien zelfs wel bij het beleidsteam. Want dit gaat natuurlijk ook door naar de veiligheidsregio. Want wij kijken natuurlijk alleen maar naar de verdediging van de dijk en niet naar wat er verder de communicatie gebeurt. Of. En komt het ook voor dat als jullie het noodrecht toepassen? Dat kan, dat kan. Als er een huis hier achter had gestaan wat had moeten worden afgebroken, dan had de dijkgraaf inderdaad zijn noodrecht moeten gebruiken. Ja. En hebben jullie ook depots eventueel voor aanhaling? Waarvoor? Nou, voor klei in depots staan, dat je direct... Nee, we hebben waterplanovereenkomsten, zoals veel waterschappen hebben, en die leveren ook klei, zand en andere materialen. Daar hebben wij niet zelf nog in de pand. Ja. Ja. Heb je dat begrepen? Ja. Oh, je hebt het altijd voor, hè? Heb je de presentatie al eerder gezien? Nee, dat is inderdaad een hele goede, Peter, dank je. Wij hebben op de wiki noodmaatregel hebben wij een aparte tegel staan, waar we al onze producten neer gaan zetten. En vinden we ook grote kracht, want ik begin dat wij als Rivierenland een formulier hadden ontwikkeld, waar een aantal waterschappen die vroegen van, mogen wij die formulieren ook gebruiken? Ja, dat mag. Maar dan krijgen we op het moment dat er een verandering plaatsvindt, heeft dan de waterschap ook die verandering. Dus we hebben nu gezegd, nee, we zetten het formulieren, zetten we centraal. Op het moment dat er een verandering is, komt het in de nieuwsbrief die wij periodiek verzenden, dat de formulieren weer zijn aangepast. Er zijn ook bedrijven die maken een app op basis van de formulieren. Nou, die bedrijven kunnen op dat moment ook weer een app aanpassen. Ja? Wij hebben op de wiki hebben wij dus een drietal opleidingen neergezet. Eén opleiding voor de waarnemer. En we hebben ook puur gekeken wat moet die waarnemer doen. De waarnemer moet twee dingen doen. Dus goed kijken waar problemen zijn. Dus goed om zich heen kijken en problemen herkennen. En hij moet goed kunnen registreren en doorgeven. Meer hoeft hij eigenlijk niet te doen. De oude structuur is nogal dat hij nog wel een faalmechanisme moet leren. Maar ja, het is allemaal ballast. Zijn taak is waarnemen en doorgeven. We hebben ook een module voor diagnose prognose. Daar komt wel meer, wat zit erachter, faalmechanismen en consequenties van maatregelen en zo. En het laatste is uitvoering. En het is aan de waterschappen om aan het systeem over te nemen en om die opleidingen, kunnen ze gewoon van de wiki downloaden. Ze kunnen naar hun eigen organisatie toeschrijven, naar hun eigen situatie, eigen naamgeving bijvoorbeeld, als jullie dijkwacht... Wij noemen het dijkwacht, maar jullie noemen het bijvoorbeeld patrouilleloper. Kan je het helemaal naar je eigen omgeving toe. Ja, precies. En we werken nog toe naar een gezamenlijke module met certificering. Wij beginnen Als wij een certificering doen, dan gaan we aangeven van wat zijn de leerdoelen. Wat vinden wij vanuit de kennis dat een persoon moet weten. En daar gaan we op examineren. Daar mag je allemaal zelf. Uiteindelijk hebben wij meer doelen vastgesteld van nou, dit moet die persoon weten en daar moet hij al voldoen en daar examineren we op. En als jullie dat een driedaagse cursus doen en wij een tweedaagse cursus. Ik merk zelf bijvoorbeeld met de mensen de dijk op gaan, dat het veel meer waarde heeft dan het begin dat ik een cursus gaf.
Dan gaan we gewoon met z'n allen in een zaaltje. Je gaat 4 uur lang je woord doen en je denkt van nou, ga maar de dijk op en doe je ding daar. Maar tegenwoordig gaan we met de mensen 2 keer de dijk op. Nou, je ziet hoe mensen gewoon de dijk ervaren. En we zien ook het verschil in het registreren van de mensen die we op de A-manier hebben opgeleid en op de B-manier. Je ziet er een wezenlijk verschil. Ja. Ik wil even vragen, doen jullie het in duo's van? Of gaat 1 man loopt een dijk van? Wij doen overdag met 3 personen. We hebben ook een waarnemers ook, iets van hoe neem je waar. Dat is natuurlijk, wij hebben natuurlijk een principe. Want we hebben een wasbeveel, 3 man. 1 doet de kruin, buiten de luut. Ander doet het eerste stuk van binnen de luut en ander het achterland. Je moet ook gestructureerd over zo'n dijk gaan. De locaties zeg maar, waar hè, die dijk eigenlijk zwak is, waar je noodmaatregelen toepast, natuurlijk hele reuze interessante locaties hè, om ons nadere analyses te doen. Ja. Is er nou ook ruimte tijdens uiteindelijk zo'n noodmaatregel om bepaalde geometrieën in te meten of bepaalde zandmotters te nemen, zodat je eigenlijk een beter besef krijgt van je sterkte van je dijk voor de toekomst? Of is dat Is denk ik gezien de tijd en de beschikbaarheid van personeel niet echt. Later gebeurt dat wel. Als wij kijken nu naar alle wellen die wij in januari nou weer hebben geconstateerd, daar wordt natuurlijk een onderzoek naar gedaan waar het vandaan komt. Ja. Ja, okay. Hans, misschien begrijp ik het niet goed, Thomas. Ik heb het idee dat het verhaal iets anders is dan dat je in januari vertelt, maar misschien heb ik het mis. Want in januari had je echt modules, lespakketten, lesstof op rolniveau. Hè, dus junior dijkwacht, senior dijkwacht, of dijkpost. En nu hoor ik je, denk ik, meen ik zeggen dat je op basis van een taak een lespakket hebt, de module waarnemer. Ja, het is even, je ziet, de rol waarnemer, die volgt de module waarnemer. En de waarnemer is in eerste instantie junior bij ons beeld. Wil je senior worden, dan volg je de module diagnose prognose. Dan krijg je iets meer kennis, dan word je een senior dijkwacht. En wil je nog verder doorgroeien, bijvoorbeeld bij ons wachtcommandant wil worden, dan moet je ook de uitvoering. Ja. Okay. Dat blijft een soort blokkendoosmodel waar ieder zijn eigen keuzes kan maken. Het kan ook zijn dat er maatschappen zijn, ik heb iemand die waarnemer of een uitvoering begeleid bijvoorbeeld. Ik heb een naziemand. Even met de selectie, hebben jullie nog bepaalde selectieuitgangspunten, want misschien moet je iemand afwijzen. Voor? Ja, we kijken natuurlijk naar de competenties van mensen. Ja. Dus een wachtcommandant moet gewoon stevig in zijn schoenen staan. Want je moet niet iemand hebben die, zeker bij het nemen van noodmaatregelen buiten, zijn er heel veel mensen die het allemaal beter weten dan jij moet wel zeggen, ik doe het op die manier. Laarzen zijn handig. Zeg je? Laarzen zijn handig. Dan nog iets over die afleidingen. Wat er ook om nagedacht om die zeg maar centraal te verzorgen? Of is het echt aan de verschillende organisaties om die zijn eigen huis te verzorgen? Dat zou het bedrijfsleven. Ja, okay. Dan Stichting Wateropleiding zou je misschien kunnen faciliteren om misschien dat wij als dijkbeheerders onderling een poeltje kunnen doen van leraren. Maar wat wij beogen is gewoon dat we mensen binnen de waterschappen, dat was ook trainen, gewoon binnen de waterschappen 1 of 2 mensen zijn die opleidingen kunnen geven. Ja. We praten natuurlijk, bijvoorbeeld de Hollands Delta hebben 800 man of zo. Als je daar weer elke keer een bureau voor in dienst moet doen, dan zijn dat best wel grote bedragen. En dat gaat voor ons bij jullie ook. Hè? Dat waarom je training het. Maar ik kan me voorstellen als je een kleine maatschap bent, misschien met 1 of 2 keer opleiding, dat je het wil laten doen door het bureau. Ja, ook collega. Ja. Dat kan ook nog een bureau zijn, maar Deltares heeft ook een module op de markt. Ze mogen dit van ons ook gewoon gebruiken, omdat in praktijk wij geven aan van dit zijn je eisen, daar moet je aan voldoen. En hoe je daartoe komt, wij geven ook wel gereedschap op de site, wat je kan gebruiken. En wij verwachten ook weer terugkoppeling, zodat wij onze opleiding weer kunnen verbeteren. Maar misschien is dat even goed om te noemen, dat we hebben de product nu opgeleverd. We hebben met elkaar als waterschap samengewerkt om dit tot stand te brengen. En de bedoeling is nu dat er een beheerorganisatie komt die de producten gaat beheren en verbeteren. Dat gaat eigenlijk, mijn opmerking gaat eigenlijk een beetje met wat je zegt, want het is nog niet klaar, hè? Er worden nog doorontwikkelingen vinden nog plaats. Blijft altijd doorontwikkeld. Ja. Maar daar zijn jullie nu ook al actief mee bezig, toch? Of heb ik dat niet goed begrepen? Nou, we hebben nu de eerste beta-versie van de opleiding hebben door de wiki staan. Ik zal even doorklikken dat we allemaal naar de wiki gaan, die de noodmaatregelen.
Het staat er jammer genoeg niet bij of tegen, maar het staat een tegel van de professionele dijkwacht. En daar vind je al onze producten. En wij vragen alleen maar, als je de opleiding gaat gebruiken, geef even een signaaltje aan het secretariaat van ons. Dat wij weten dat je hem gaat gebruiken. En wij vragen ook even een stuk terugkoppeling van de evaluatie. Maar is die borging nu geregeld? Nog niet, daar zijn we nog over aan het kijken hoe we dat doen. Hoe we dat moeten borgen. We hebben het stuurgroep wel over gehad. Mm-hmm. Dat wij als werkgroep blijven bestaan. En wij werkgroep gaan het product opborgen. Nou, ik zat me af te vragen. Jullie zetten toch als Raadschap van Nederland toch ook burgers in? Voor... Ja, maar dan zijn wij niet de enige. Nee. Maar hoe zit het dan? Want die komen alleen in actie bij hoge waters. Ja. Maar dan hebben ze nog een opleiding. Jawel. Om een voorbeeld te noemen, zelf ben ik verantwoordelijk voor 700 vrijwillige dijkwachters bij ons in de organisatie. En we zijn in deze maand begonnen om al deze dijkwachters in de eerste ronde een opleiding te geven. Dus vanavond heb ik ook weer een. En er komen iets van 40, 50 vrijwilligers, komen op zo'n avond en krijgen van mij die basisopleiding. Inhoud theorie. En vervolgens krijgen ze ook nog een praktisch gedeelte. Waarbij ze samen met de dijkbeheerder een stuk patrouille lopen, waarbij die dijkbeheerder allerlei kennis dat zij hebben overdragen naar die vrijwilliger. En ze oefenen ook mee. Wij eisen natuurlijk op het moment dat iemand een certificaat heeft gehaald, dan vragen we ook om bijvoorbeeld in gedurende 4 jaar, in ieder geval 3 keer aan het oefenen mee te doen en 2 keer aan de bijscholingscursussen. Dus het is niet zomaar als je een certificaat hebt dat je ermee klaar bent. Je moet er wel wat voor blijven doen. Aantoonbaar bekwaam blijven doen. En wat belangrijk daarin is, het is die Finesse Auto op bij de trainen oefenen. Je leidt op, dat is eigenlijk een stukje theorie. Vervolgens breng je dat, zet je dat om naar vaardigheden, door training. En uiteindelijk oefening is eigenlijk een examendag. Kijken of de vaardigheden op voldoende niveau zijn. En dat test je, dat toets je door die oefening te doen. Dus die volgorde is wel heel erg van belang. Ja. Volgens mij zijn we het ondersteunen. Dus ik weet niet of het nog een dringende vraag is, dan wil ik jullie bedanken voor jullie aanwezigheid.